Goedenavond mevrouw Van Heuvelen. Is het waar dat de 12,6% korting voor de ambtelijke regering gaat ze het terugkrijgen? Nou, we hebben afgesproken dat eigenlijk is de besluitvorming pas aanstaande woensdag. Maar in de ministerraad in Nederland hebben we afgesproken dat er de mogelijkheid is om die korting inderdaad te gaan afbouwen. Ook is het aan onze kennis gekomen dat Nederland gaat vluchtelingen sturen naar Aruba. Is dat ook waar? Nou, er is iemand in het parlement in Nederland die dat als voorstel heeft gedaan. Maar ik denk niet dat dat snel gaat gebeuren. Ik verwacht het helemaal niet zelfs. En hoe was uw bezoek hier bij Serenity Badi Dakota met al die mensen van op het eiland? Het was echt geweldig. Ik heb heel veel mensen gesproken van allerlei soorten van stichtingen die kinderen helpen, die ouders helpen, die met ouderen aan het werk zijn op het gebied van gezondheidszorg. Nou, het is echt heel fijn. Het was heel mooi om iedereen te spreken en op deze manier weer een heleboel nieuwe mensen te leren kennen hier op het eiland die heel veel mooie dingen doen voor hun mede-Arubanen. Laat uw laatste woord voor het bevolking van Aruba. Nou ja, ik ben heel blij hier weer te zijn op dit prachtige eiland. Ik ben net aangekomen vandaag en ik hoop morgen nog een heleboel andere mensen te spreken. En zoveel mogelijk mensen van het eiland te leren kennen in de komende tijd. Dus ik hoop vele van jullie te zien.